Goedemiddag, welkom bij het webinar Privacy en IT van De Haan Advocaten en Notarissen. Mijn collega Daniel Schildknecht en ik, Jasper Gevers, zullen je tijdens het webinar bijpraten over de actualiteit op het gebied van privacy en IT, met name in deze speciale periode van de coronacrisis. Het programma van vandaag ziet er als volgt uit. Eerst gaan we het hebben over het gebruik van gezondheidsgegevens op de werkvloer. Dan thuiswerken en privacy, een keuzehulp voor online videobel-apps en het afsluiten van tijdelijke IT-contracten. Zometeen zal ik Daniel het woord geven over het gebruik van gezondheidsgegevens op de werkvloer. Maar in zijn algemeenheid is het belangrijk om te weten dat het bijzondere tijden zijn, maar dat de AP eigenlijk geen bijzondere regels hanteert. Zij blijft bij de regels die al golden ten aanzien van privacy. En dat zal ze ook doen in de coronacrisis. Dat betekent dus ook dat de regels die al golden ook nu van toepassing zullen zijn. Dat er niet meer vrijheid is voor het gebruik van privacygevoelige informatie. Dus let daarop, houd het in de gaten en doe geen dingen die je normaal gesproken ook niet zou doen. Dan zal ik nu het woord geven aan Daniel voor het eerste onderdeel. En dat is gebruik van gezondheidsgegevens op de werkvloer. Ja, dankjewel Jasper. Wij krijgen veel vragen van cliënten. Wat mag ik nou eigenlijk met de gezondheidsgegevens van mijn medewerkers? Je ziet dat bedrijven graag grip hebben op de situatie. Zeker bedrijven waar mensen nog naar kantoor komen. Willen grip houden op de gezondheid van hun medewerkers. Omdat het natuurlijk veel gevolgen kan hebben als corona gaat heersen op de afdeling. Je ziet daarom dat ze graag vragen aan medewerkers. Ben je ziek? Ben je besmet met corona? Heb je ziekteverschijnselen die passen bij corona? Het probleem is alleen dat gegevens over de gezondheid, dat zijn niet slechts persoonsgegevens, dat zijn bijzondere persoonsgegevens. In de AVG is een categorie bijzondere persoonsgegevens opgenomen. En daar geldt een nog strenger regime voor dan normale persoonsgegevens. Bijzondere persoonsgegevens kunnen onder andere zijn de seksuele geaardheid van iemand, politieke voorkeur, maar dus ook de gezondheid. De reden dat hier streng op wordt toegezien is dat deze gegevens bijzonder gevoelig zijn voor wat betreft de grondrechten van betrokkenen en de fundamentele vrijheden. Net als bij gewone persoonsgegevens betekent dit dan ook dat je niet zonder grondslag deze gegevens mag verwerken. Zonder grondslag is dat dus niet toegestaan. Je mag niet vragen aan je personeel, wat ik al zei, ben je ziek? Ook als zij zich ziek melden, mag je daar niet naar vragen. Dat betekent ook als zij wel uit zichzelf vertellen wat ze hebben of dat ze ziek zijn, dat je dat niet mag noteren. Dat geldt ook als verwerking in de zin van de AVG. Het is ook uit en boos om te testen. Bijvoorbeeld een testronde op werk te organiseren waarbij elke medewerker getest wordt op het coronavirus. En het is ook niet de bedoeling dat als een medewerker zich ziek meldt en hij vertelt bijvoorbeeld dat hij corona heeft opgelopen, dat je dat aan de rest van de medewerkers gaat vertellen. Wat ik al zei, dit is slechts toegestaan als er een grondslag bestaat om deze gegevens te verwerken. En op zich biedt de AVG drie grondslagen waarvan je zou kunnen denken dat die hier mogelijk een oplossing bieden. Dat is namelijk de grondslag toestemming. De grondslag dat noodzakelijk is voor het algemeen belang op het gebied van de volksgezondheid. En dat het noodzakelijk is voor de arbeidsgeneeskunde. Echter bieden deze drie grondslagen geen van alle soelaas. En dat is wel om de volgende redenen. Voor wat toestemming betreft, wanneer iemand toestemming geeft om zijn persoonsgegevens te delen in de verhouding werknemer-werkgever, is in de Europese Unie en in de AVG bepaald dat er sprake is van een hiërarchische verhouding, waardoor de toestemming eigenlijk nooit vrijelijk is. Iemand kan namelijk bang zijn dat het gevolgen heeft voor zijn arbeidsverhouding en zijn toestemming kan daardoor niet als vrijelijk gegeven worden beschouwd. Dan kent de AVG voor de bijzondere persoonsgegevens ook nog de mogelijkheid om het te verwerken als dat in het belang is op het gebied van volksgezondheid. Is dit uiteraard een situatie waarin gezegd kan worden, dit is van vitaal belang voor de gezondheid. Alleen het probleem is dat deze grondslag ook nog een nationaal rechtelijke grondslag vereist. Dus er moet een wet zijn gemaakt door de Nederlandse wetgever, waarin het mogelijk wordt gemaakt om die gegevens te verwerken. Dat is bijvoorbeeld gebeurd vlak voor de piek van de coronacrisis.
voor artsen, zodat zij de GGD mogen inschakelen als iemand wordt getest, positief wordt getest op corona. Anders had dat namelijk niet gemogen. Op deze manier is dat mogelijk gemaakt, maar dat voor werkgevers is die mogelijkheid nog niet opgenomen. Dus dat is helaas niet mogelijk. En de AP zegt daar ook over, wij houden strikt vast, wat Jasper ook al zei, houden strikt vast aan de geldende wet en regelgeving. En wij brengen geen verandering daarin. Dus dat mag je niet delen. Het enige, de derde uitzondering biedt enigszins een mogelijkheid. Namelijk wanneer de verwerking noodzakelijk is voor arbeidsgeneeskunde. Maar dat houdt wel in dat deze persoonsgegevens slechts mogen worden verwerkt door de bedrijfsarts. Wat ik net zei, je mag je werknemers niet testen op corona, is namelijk niet helemaal waar. De bedrijfsarts mag dit wel doen. Die kan testen op corona bij medewerkers. Die zal dat echter niet met de werkgever delen. Die zal, als hij het corona waarneemt bij werknemers, dan zal hij de GGD inlichten. Maar hij zal dat niet met de werkgever delen. En als jij aan de hand daarvan ziet van iemand wordt naar huis gestuurd, nou die zal wel corona hebben, deel dit dan dus ook niet met collega's. We snappen dat het prettig kan zijn om open kaart te spelen, maar dat is gewoon verwerking van persoonsgegevens zonder dat daar een grondslag voor bestaat. En daar kan de AP streng op handhaven. Wellicht dat ze dat nu niet zullen doen omdat het een drukke tijd is, maar achteraf, als alles weer wat rustiger is, heb je kans dat ze de genomen stappen van bedrijven nagaan en kijken van nou, wat is daar goed gegaan, wat is daar slecht gegaan. De AP heeft het ook expliciet gemeld. Er is geen enkele mogelijkheid voor een werkgever om symptomen of ziektebeelden van werknemers te noteren of op een of andere manier te verwerken. De vraag is dus, mag je in het kader van de coronacrisis meer met persoonsgegevens van personeel? Mag je het op een andere manier of verder verwerken? Nee, er gelden geen andere regels. Er is een kleine uitzondering waar ik zo op zou komen, maar dat zie ik niet op de verwerking ervan. Hoe zorg je er dan voor dat je die grip houdt die je als werkgever graag wil houden op je bedrijf? Dat is eigenlijk, moet je dat vooral zien in samenwerkingsverband met de werknemers. Probeer ze te informeren, te adviseren en geef ook blijk van dat er de ruimte voor is. Als iemand ziek is, zul je minder streng optreden, geen vragen stellen. En op het moment dat de coronacrisis weer wat is gaan liggen, is er weer meer de ruimte om daar wat strenger op toe te zien. Dan hebben we vier punten, waarvan ik de meeste genoemd heb, eentje nog niet, wat u kunt doen. U kunt de bedrijfsarts laten komen om uw medewerkers te laten testen. U kunt voorlichting geven. En benadruk daar ook bij, we doen het met z'n allen, we hebben jullie medewerking nodig. Alleen met z'n allen kunnen we deze crisis het hoofd bieden. En hoop op die manier dat begrip en de urgentie bij de medewerker blijkt. Dan is er één ding wat de AP heeft gezegd wat wel mag, wat normaal gesproken niet mag. En dat is namelijk, als jij als werkgever twijfelt over de gezondheid van een medewerker, dus dat kan zijn omdat hij misschien in een risicogebied is, dat zal nu wat minder zijn, mensen reizen niet meer, maar ook omdat hij verkoudheidsverschijnselen heeft, griepverschijnselen heeft, dan mag je deze werknemer naar huis sturen. Dat mag normaal gesproken niet. En dat is dus een uitzondering waarvan de AP expliciet heeft gezegd, dit kunt u doen in deze bijzondere tijden. Maar let wel, als u dat doet, ga niet met andere medewerkers delen waarom u deze medewerker naar huis heeft gestuurd. Want dit geldt weer als een bijzonder persoonsgegeven, namelijk het gaat over de gezondheid van deze medewerker. En hier is geen grondslag voor. Dus laat dit vooral bij de werknemer zelf. Stuur deze in goed overleg naar huis. En deze zal waarschijnlijk wel in overleg treden met de overige werknemers. Maar houdt u daarover op de vlakte. Dat is wat u op dit moment kan doen om grip te bewaren op de gezondheid van uw personeel. Dan gaan we nu door naar thuiswerken en privacy en dan gaan we weer terug naar Jasper. Dankjewel. Thuiswerken en privacy. De regels van de overheid zijn duidelijk. Werk zoveel mogelijk thuis, als dat mogelijk is. En dat is vaak ook mogelijk. En dat is hartstikke mooi aan de ene kant. Het is niet altijd even makkelijk. Zeker niet als er ook kinderen thuis zijn. Goed, dat gaat weer veranderen op korte termijn. Maar het is meer. Thuiswerken is meer dan alleen maar het faciliteren van een internetverbinding en een computer voor een medewerker. Er moet goed worden nagedacht over de randvoorwaarden die je moet stellen als werkgever om thuiswerken voor de werknemer mogelijk te maken, zonder dat het risico's voor werknemers of werkgever zal opleveren.
En waar moet je dan naar kijken? Allereerst is het zo, is het belangrijk om te weten dat de werkgever altijd de verwerkingsverantwoordelijke is. Dat betekent dus ook dat als er persoonsgegevens worden verwerkt, dus dat zijn gegevens ten aanzien van een identificeerbaar of geïdentificeerd natuurlijk persoon, als die gegevens verwerkt worden door een werknemer namens de werkgever, dan is de werkgever de verantwoordelijke. En als er iets misgaat met die verwerking, als die verwerking niet binnen de regels van de wet plaatsvindt, is de werkgever daarvoor verantwoordelijk. Dat het op basis van thuiswerken gebeurt en dat het dus buiten de directe kantooromgeving van de werkgever gebeurt, betekent niet dat daarmee de werkgever geen verantwoordelijkheid draagt. Die houdt nog steeds de verantwoordelijkheid voor die betreffende verwerking. Dat betekent dus ook dat je eigenlijk exact dezelfde voorwaarden die je als werkgever ook stelt voor het werken van je werknemer in de kantooromgeving, dat diezelfde voorwaarden ook moeten gelden voor het thuiswerken. Maar dat is meteen ook wel een hele lastige. Dus we gaan nu kijken van hoe ga je daar nou het beste mee om? Waar moet je op letten? Allereerst is het van groot belang dat je het gaat vastleggen. In een protocol is het mooiste, maar dat hoeft niet per se. Maar leg het in ieder geval vast wat je als werkgever hebt uitgezocht, bedacht en geregeld ten aanzien van thuiswerken. En wat moet je dan opnemen in zo'n protocol? Maak in ieder geval werknemers bewust van het feit dat een thuiswerksituatie anders is dan een situatie op kantoor. Dus dat er mensen mee kunnen kijken, huisgenoten of derden die aanwezig zijn. En spreek daarbij ook af welke software en apps je wel gebruikt en welke software en apps je dus niet gebruikt. Dat is ook verschrikkelijk belangrijk, omdat bepaalde software beter is voor verwerken van persoonsgegevens dan andere software. En als werkgever ben je daar in de lead. Het is belangrijk om als werkgever vast te stellen welke middelen gaan we daarvoor toepassen. Welke middelen zijn veilig genoeg voor de gegevens die wij verwerken en welke niet. Verder is het ook nog belangrijk om af te spreken. Wat doe je als er sprake is van een datalek of een vermoeden van een datalek? Ook dat is meestal in de kantooromgeving wel goed geregeld en vastgelegd, maar voor een thuiswerksituatie kan dat toch heel anders zijn, omdat thuis zakelijk en privé toch meer door elkaar loopt. En ook dan is het van belang om vast te stellen, wat doe je nou als er sprake is van een datalek of een vermoeden van een datalek? Als er thuis gewerkt wordt, probeer dan zoveel mogelijk een beveiligde werkomgeving aan te bieden. 2FA is daarbij het mooiste, dus dat er een dubbele inlog bestaat, zodat je min of meer zeker weet dat de persoon die inlogt ook degene is die geautoriseerd is om in te loggen. Dat voorkomt de meeste risico's bij thuiswerken. Maar is er geen beveiligde werkomgeving beschikbaar? Of is die wel beschikbaar, maar niet voor alle medewerkers? Want dat gebeurt ook nog wel eens, dat de capaciteit onvoldoende is. Maak dan afspraken over welke software en apps gebruikt gaan worden. Mag je bijvoorbeeld accepteren dat je werknemer via zijn privé mail gegevens gaat delen met collega's? Of moet je dat juist niet willen? Maak die afspraken, leg die ook vast en informeer je werknemers daar ook over hoe je dat graag wil dat ze dat gaan doen. Verder is het nog belangrijk dat de gegevens die verwerkt worden, over het algemeen worden die in een backup vastgelegd. Ook dat is weer in een kantooromgeving. Hoe ga je er nou mee om als een werknemer thuis werkt en de gegevens lokaal opslaat? Hoe zorg je er dan voor dat die gegevens ook in de backup worden meegenomen? Moeten ze in de backup worden meegenomen? Zo ja, hoe doe je dat dan precies? Let daarop en maak daar afspraken over. Stel ook vast en probeer zo goed mogelijk te reguleren dat werknemers gebruik maken van de VPN-verbinding als dat mogelijk is. Want ook dat zorgt voor een uitsluiting van bepaalde risico's. En maak een protocol over wat doe je als je een phishing mail ontvangt, of als je het vermoeden hebt dat het een phishing mail is. Wie moet je daarover informeren? Moet je hem wel openen of niet openen? Antwoord is uiteraard niet openen. Maar wat doe je daarmee? Maak daar ook afspraken over. En verder is het nog belangrijk dat je ook afspreekt van hoe beveilig je die thuisomgeving. Hoe ga je als werknemer, als het niet een beveiligde thuiswerksituatie is, hoe zorg je ervoor dat het toch veilig genoeg is en niet alleen het thuiswerk zelf, maar ook de opslag van de data? Maak daar afspraken over.
En als je zo'n protocol wil gaan opstellen, dan is het heel belangrijk om te weten waar je het over hebt. Omdat iedere situatie anders is. Iedere werkgever verwerkt andere gegevens. Niet altijd persoonsgegevens, soms wel persoonsgegevens, soms gewone persoonsgegevens, soms bijzondere persoonsgegevens. Dus wil je een juridisch steekhoudend protocol opstellen, dan moet je weten waar je het over hebt. Dus het begint allereerst met onderzoek. Dus wat voor persoonsgegevens worden er verwerkt? Aan welke wet en regelgeving bent u specifiek gebonden als werkgever? En welke concrete eisen vloeien daaruit voort, uit die wet en regelgeving? En op welke wijze kan je daar op juiste wijze uitvoering aan geven, zonder dat je risico loopt dat je de wet en regelgeving overtreedt? En ook daarbij is het van belang dat vaak voor de kantooromgeving dat onderzoek al lang gedaan is. Dus probeer zoveel mogelijk te spiegelen, zoveel mogelijk die kantooromgeving en die thuiswerkomgeving gelijk te trekken, als dat mogelijk is. Maar waarom is het nou van belang om eerst vast te stellen wat voor gegevens er verwerkt worden en welke wet en regelgeving van toepassing is? Dat is omdat niet iedere situatie gelijk is. Als je namelijk thuis gaat werken en het gaat over het ontwerpen of het bouwen en plannen van een woning, dan heb je het over andere gegevens dan als je bijvoorbeeld een online consult houdt door een arts. In het laatste geval worden de bijzondere persoonsgegevens, namelijk gegevens omtrent de gezondheid van een persoon, verwerkt. En daar gelden andere regels voor dan gegevens over de bouw en het ontwerp van een woning. Zo heeft de autoriteit persoonsgegevens al geruime tijd geleden vastgesteld dat als je bijzondere persoonsgegevens gaat verzenden via mail, dat er dan altijd sprake moet zijn minimaal van 2FA. Is dat niet aan de orde, dan is het niet veilig genoeg en dan handel je dus in strijd met de AVG. Dus let daarop wat voor persoonsgegevens verwerkt worden en welke regels daar concreet voor gelden. Maar denk dus ook goed na over de opslag van die gegevens. Als iemand thuis werkt en die gaat lokaal gegevens opslaan, wat voor beveiliging hoort daar dan bij? Zijn het algemene gegevens, dan zou het kunnen zijn dat een algemene laag beveiligingsniveau genoeg is. Maar worden de bijzondere persoonsgegevens opgeslagen, lokaal, tijdelijk of blijvend, dan gelden daar andere regels voor. En ook daarvoor geldt weer dat de werkgever uiteindelijk verantwoordelijk en aansprakelijk is. Dus zorg dat je weet waar je het over hebt en dat je de juiste regels hanteert. En bedenk daarbij ook nog goed dat het niet naleven van die gegevens, van zo'n protocol door werknemers, dat dat geen onwil is. De meeste werknemers willen heel graag zich aan de regels houden, maar dan moeten ze ook wel gefaciliteerd worden. Als de regels niet worden nageleefd, dan is dat meestal een direct gevolg van de gedachte bij de werknemer dat hij op andere wijze eenvoudiger kan werken of om problemen te omzeilen. Als er bijvoorbeeld wordt gezegd, je moet via 2FA gaan mailen, maar die authenticatie die lukt niet, die app die werkt niet goed, gaan mensen via een andere route toch wel even snel mailen, omdat het werk toch af moet en het mailtje toch verzonden moet worden. Dus zorg ervoor dat wat je hebt bedacht en welke regels je hebt opgesteld, dat dat ook werkt en functioneert. En wees bereikbaar voor kritiek. Zorg ervoor dat het eenvoudig is als een werknemer tegen een probleem aanloopt, dat hij dat ook meldt. Dat hij ook kan zeggen van, leuk dat je een bepaalde regel hebt bedacht, maar dat werkt gewoon niet in de praktijk. Ik kom dan niet met het antwoord van, ja, toch moet je het doen, maar kijk hoe je het eenvoudiger kan maken. Want als het eenvoudiger wordt en functioneler wordt, is de kans ook groter dat het wordt nageleefd. Wat verder nog van belang is, is dat de autoriteit persoonsgegevens altijd de mogelijkheid heeft om op te treden. Wat we de laatste tijd veel zien, is dat er veel vragen gesteld worden door de AP over bepaalde werkwijzen, over bepaalde verwerkingen van persoonsgegevens. Dan krijg je gewoon een brief van de autoriteit persoonsgegevens met de vraag van, we hebben begrepen dat je deze en deze gegevens verwerkt. Hoe doe je dat? Waarom doe je dat? En wat is je werkwijze en de achterliggende gedachte daarbij? De kans dat de AP op dit moment in de huidige crisis optreedt, acht ik niet zo heel erg groot. Maar houd er wel rekening mee dat er achteraf controle kan gaan plaatsvinden door de AP. En dat is dan controle op, misschien over een werkwijze die op dat moment plaatsvindt, maar het kan ook zijn over een werkwijze die ten tijde van de crisis heeft plaatsgevonden. Bijvoorbeeld over een thuiswerksituatie.
zorg ervoor dat je dus vastlegt hoe je werkt door zo'n protocol. En zorg ook dat je kan laten zien dat je werknemers daarover geïnformeerd hebt en bij betrokken hebt. En dat die maatregelen zoals je die beschreven hebt, dat die voldoende zijn, conform de wet en regelgeving. Maar zorg er ook voor dat als je een vraag krijgt van de AP, dat je juridisch advies inwint voordat je antwoord geeft. Dan zou je misschien denken van ja, maar ik heb niks te verbergen, dus ik kan gewoon een antwoord geven aan de AP. Op zich klopt dat. Maar het is wel heel erg belangrijk hoe je dat antwoord precies formuleert en onderbouwt. Je hebt maar één keer een kans om dat goed te doen. En pas als je weet wat het toetsingskader van de AP is, weet je ook hoe je die antwoorden moet geven. En doe je dat onvoldoende, dan is de kans groot of groter dat de AP met vervolgstappen komt. Het hoeven niet direct boetes te zijn of andere dwangmiddelen. Maar het kan wel betekenen dat je langer dan noodzakelijk in een discussie met de AP terechtkomt. Dus krijg je zo'n vraag, zorg dan dat je tijdig juridisch advies inwint om de vragen goed en volledig te kunnen beantwoorden. Hou je aan die regels, dan denk ik dat thuiswerken in deze tijden heel goed mogelijk is. Een goede vervanging is voor de normale werkzaamheden die anders in de kantooromgeving zouden gebeuren. Maar blijf alert. Hou het in de gaten en controleer je werknemers ook of ze nu, maar ook op een later moment, zich aan de regels houden. Doe dat steekproefsgewijs of bespreek het met ze. Maar zorg dat je alert blijft en dat de regels worden nageleefd. Dat was het thuiswerken en privacy. Dan gaan we nu door naar het volgende onderwerp. Dat zal Daniel behandelen. En dat is de keuzehulp voor online videobel-apps. Ja, dankjewel. Ja, we merken dat het enorm leeft bij iedereen. Welke bel-app moet ik nou gebruiken? Het is gewoon noodzakelijk dat bedrijven een manier hebben om te communiceren. Iedereen zit thuis en toch moet er overleg worden gevoerd. En dat is niet altijd handig om dat over de mail te doen. Telefoon kan, maar ja, het wordt toch als prettig ervaren om dat met beeld erbij te doen. Alleen het probleem is, er zijn er zoveel en het zijn vaak bedrijven die enorm ver weg zijn. Het zijn Amerikaanse bedrijven waarvan we dan toch misschien onterecht een minder gevoel van veiligheid bij hebben. We merkten ook, jij hebt al een webinar gegeven van een club ondernemers. Het werd via Zoom gegeven. Daar gaan mensen dan toch vragen over stellen. Ja. Wordt over nagedacht en dat is denk ik ook heel terecht. Dat is ook wat de AP altijd wil. Denk na over de dingen die je doet met persoonsgegevens. Dus het is heel noodzakelijk dat er mogelijkheden zijn voor medewerkers om onderling te overleggen. Dat kan op verschillende manieren zijn. Het kan natuurlijk een vergadering zijn die normaal gewoon op kantoor plaatsvindt en nu wel nog doorgang moet vinden. Nou, dat doen we dan via de videobel-app. Het kan ook zijn cliënten die wat te bespreken hebben. Het kunnen zorgmedewerkers zijn die met cliënten moeten spreken. Dat gebeurt normaal fysiek. Dat moet nu opeens op stel en sprong moet dat via zo'n app. Maar het kan ook gewoon heel leuk zijn om de vrijmibo nog met elkaar op die manier te doen. Omdat het ook gewoon prettig is om nog elkaar wel te zien. Er wordt ook voor gewaarschuwd, zorgen dat je niet in zo'n isolement raakt. Nou, daar is dat een leuke oplossing voor. Maar ook daar heb je een app voor nodig. En dan is de vraag, wat is daar een geschikte app voor? Een geschikte app is lastig om in zijn algemeenheid te geven. Omdat er zijn heel veel verschillende dingen, wat ik net al schetste. Het kan een vrijmibo zijn, het kan ook een heel serieus gesprek zijn waarin persoonsgegevens worden gedeeld. En ook de ene vergadering zullen hele gevoelige gegevens worden gedeeld. Niet alleen op persoonsgegevensniveau, maar ook gewoon bedrijfsgeheimen. En dat is natuurlijk wel van belang van wat wordt er gedeeld. Wat je mag verwachten van de beveiliging. Dat zit Jasper net ook al aan. Van de ene gegevens hoeft niet op het hoogste niveau beveiligd te worden. Terwijl bijzondere persoonsgegevens bijvoorbeeld, daar mag je van verwachten dat dat toch op een heel hoog niveau beveiligd wordt. Zodat de kans dat er iets mee misgaat zo klein mogelijk is. Wij hebben bijvoorbeeld hier op kantoor, doen wij eens in twee weken een jurisprudentieoverleg. Daar wordt eigenlijk niet zo heel veel, voor ons vak inhoudelijk is heel interessant. Maar voor privacygevoelige informatie wordt daar niet veel gedeeld. Dus dat kan eigenlijk via de meeste apps, zou dat prima plaats kunnen vinden. Maar het is goed om je er bewust van te zijn dat de AVG, op het moment dat er wel persoonsgegevens worden gedeeld in zo'n gesprek, in zijn volledigheid van toepassing is. Dat betekent dat je dus ook als bedrijf, als verwerkingsverantwoordelijke, moet zorgen dat de eisen die in de AVG worden gegeven voor de omgang met persoonsgegevens, verwerking van persoonsgegevens, volledig worden gehaald.
Daarom is denk ik de eerste stap die je moet maken om te kijken welke app gaan wij of welke apps gaan wij gebruiken binnen kantoor, een inventarisatie te maken waarvoor we 5 vragen hebben opgesteld die van belang zijn. Waarvan de eerste is: waarvoor gaat u het gebruiken? Nou, dat is dus het onderscheid tussen misschien een wat meer voor de gezelligheid en een heel serieus zakelijk gesprek. En kijk ook, gaat u slechts de videobel mogelijkheid gebruiken of gaat u ook bestanden verzenden? Zoals in Microsoft Teams, dat is neem ik al even voorsprong, maar dat is een app die we gaan bespreken. Kunnen ook bestanden worden gestuurd en andere apps kan dat weer niet. En in sommige apps is het prima om gewoon te beeldbellen, maar is het minder verstandig om daar ook bestanden via te sturen. Dus dat is al een eerste schifting die je kan maken. Vervolgens is het van belang, worden er persoonsgegevens of zelfs bijzondere persoonsgegevens gedeeld in deze gesprekken? Dat hoeft niet alleen in de chatfunctie te zijn, maar ook gewoon wat besproken wordt, is ook van belang. En als laatste, en dat is meer voor de functionaliteit, hoeveel personen gaan er deelnemen aan de app? Nou, als u die antwoorden op een rijtje stelt, dan hebben wij een aantal tabellen voor u opgesteld. Nou, allereerst hebben we kort opgedeeld in het aantal personen dat deel kan nemen. Nou, dat spreekt natuurlijk voor zich, maar je ziet dat, nou, ik denk dat de meeste vergaderingen en andere gesprekken maximaal 6 personen zullen vatten. Dus de meeste apps die voorzien daar wel in, behalve Signal en WhatsApp. Maar goed, dat is dus die eerste schifting waarvan je de keuze kan maken. Maar dan komen we bij de veel belangrijkere punten. Hoe worden de gesprekken versleuteld? En daar hebben we onderscheid gemaakt in 3 verschillende rijen. Namelijk end-to-end encryptie. Dat houdt eigenlijk in dat het vanaf het begin waar het verzonden wordt tot aan de ontvanger versleuteld is. En dat zelfs de leverancier van de app kan niet meekijken. Want dat is natuurlijk van wezenlijk belang. Want als de leverancier van de app toegang krijgt tot deze gesprekken en de chats, dan krijgt hij ook toegang tot de persoonsgegevens die daarin gedeeld worden. En dat mag niet zomaar op grond van de AVG. Dus dat is een goede test. Er staat daar opgezond welke apps eraan voldoen. Dat is dus de meest veilige manier van encryptie in deze tabel. En de andere, ik weet niet of dat helemaal de goede IT-term is, maar volgens mij is dat encryption in transit. Dat betekent dat op het moment dat het van het ene device naar het andere device gestuurd wordt, het beveiligd is. En dat er onderweg, hè, als het langs de verschillende posten gaat, zeg maar voordat het naar zijn eindstation komt, niet bekeken kan worden. Maar dat de leverancier van de software kan wel degelijk kijken naar wat er verstuurd is. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat zij dat ook daadwerkelijk doen, maar de mogelijkheid bestaat er. En ik ben dus bezig met het verwerken van persoonsgegevens en het ook te sturen naar deze derde partij. En wat daarvan belang is, de AVG die eist dan dat je daar ook een verwerkersovereenkomst mee sluit om te kijken wat zij doen met de persoonsgegevens die zij via jou verkrijgen. Die problematiek speelt niet bij de end-to-end encryptie, want daar krijgen deze partijen simpelweg geen beschikking over die persoonsgegevens. Ja, en dan zijn er ook nog de apps die geen encryptie hebben en dat onbeveiligd wordt gestuurd, en dat is Houseparty. Dat is denk ik ook wel een beetje bij de doelgroep. Dat is wat meer voor de vrijdagmiddagborrel. Ik kan leuke spelletjes mee doen. Dat is ook niet altijd even duidelijk, geloof ik, hè, wanneer er sprake is van end-to-end of encryption in transit. Zoals Zoom, toen de discussie kwam of Zoom veilig was, is er ook wel. Ja. Zij Zoom in eerste instantie, we zijn gewoon end-to-end encrypt. Ja. Toen daar dieper op werd ingezoomd, bleek al snel dat dat helemaal niet het geval was. En dat zij de lichtere versie gebruikten. Ja. Ik zag net een nieuwsbericht dat ze dat wel aan het uitrollen zijn, maar ze zijn het aan het ontwikkelen. Dus wanneer dat daadwerkelijk beschikbaar is, dat is nog niet helemaal duidelijk, maar dat klopt inderdaad. Dat betekent ook wel dat je niet altijd echt uit kan gaan van informatie die de leverancier zelf daarop verstrekt. Deze informatie die wij hier hebben verstrekt, die hebben we van verschillende kanalen. We hebben de AP, die heeft een hele handige keuzehulp. Die wordt ook gedeeld in de mailing na dit webinar. En we hebben naar de NCSC gekeken en allemaal partijen die wel echt erin zijn gedoken. Ja. En als er dan dus staat dat het end-to-end encrypted is, dan is dat ook daadwerkelijk zo. En je ziet ook hier, Zoom staat er inderdaad niet bij, terwijl zij dat wel degelijk beweerden. Ja, ze hebben dat wel gezegd in eerste instantie. Ja.
Nou, dan kom ik bij de volgende tabel. Namelijk, is het mogelijk om een verwerkersovereenkomst mee te sluiten? Wat ik zei, sommige zijn gewoon hele grote, logge Amerikaanse bedrijven. En dan kan jij als kleine club uit Nederland wel aankloppen met, nou jongens, het lijkt me goed dat wij een verwerkersovereenkomst gaan sluiten. Maar ik denk dat je niet eens een reactie krijgt op je mail. Terwijl dat dus wel voor jouw organisatie van wezenlijk belang is, omdat dat noodzakelijk is als jij persoonsgegevens deelt via die app en het niet end-to-end encrypted is. Nou, je ziet daar dat met Google en met Microsoft, namelijk bij Hangout Meets, dat is de betaalde versie van een normale Hangout app, daar kan je een verwerkersovereenkomst mee sluiten, met Teams dus ook, en met Zoom kan dat ook. En met WhatsApp ook. Met WhatsApp is een standaard overeenkomst. En wat daar nog meer van belang is, veel bedrijven die WhatsApp gebruiken, die zullen gewoon op het persoonlijke device van hun medewerkers, zullen de calls georganiseerd worden. En dit gaat over de bedrijfszakelijke versie van WhatsApp. Dus als jij gewoon de medewerkers via hun eigen mobiel laat bellen via WhatsApp, dan kan je daar niet een verwerkersovereenkomst mee afsluiten. Er staat ook opgenomen met welke dat niet kan. Maar let op, FaceTime kan het bijvoorbeeld niet bij. Maar die, als je terug gaat naar de vorige tabel, zie je dat die end-to-end encrypted is. En daar is dat dus eigenlijk ook niet noodzakelijk. De AP heeft zelfs gezegd tegen zorgmedewerkers, waar toch wel serieuze persoonsgegevens worden gedeeld, nou, doe dat dan via FaceTime. En niet via WhatsApp. Terwijl WhatsApp ook end-to-end encrypted is. Maar ja, ik heb toch het idee dat doordat dat uiteindelijk van Facebook is, dat dat wel meespeelt in het oordeel van de AP. Dan hebben we ook nog twee apps. Jitsi, dat is een open source videocall app. Dat betekent dat iedereen gewoon toegang heeft tot de broncode. En dat die dus ook zichtbaar is voor iedereen. Dat klinkt misschien niet veilig, maar dat betekent dat die gecontroleerd wordt door heel veel mensen. Waardoor gezien wordt van, nou, er zitten geen gekke dingen in. Er zitten geen lijnencode in die gekke persoonsgegevens doorsturen zonder dat dat de bedoeling is. Dus dat is enorm veilig. En Jitsi en Talks ook nog zelf hosten. Dus dat kan je of zelf zorgen dat dat gehost wordt, of dat kan je bij een derde partij afnemen. Nou, als je het zelf doet, is het natuurlijk dat gevaar er niet, dat derde beschikking krijgen over die persoonsgegevens. En als je dat bij een derde partij die mogelijkheid biedt, doet, kan je daar altijd mee in gesprek van, goh jongens, is het mogelijk om een verwerkersovereenkomst met jullie te sluiten? Nou, een ander belangrijk punt is waar deze gegevens naartoe gaan. Wat doet de app met deze gegevens? Waarom dat van belang is, is omdat de AVG die zegt, binnen Europa kan je, mits je aan alle eisen voldoet natuurlijk, vrijelijk persoonsgegevens delen. Omdat de AVG daar simpelweg geldt en er dus altijd een bepaald niveau van veiligheid wordt gegarandeerd. Buiten Europa geldt de AVG niet en is er dus ook minder zicht op welke regels er nou precies gelden. En daarom is de hoofdregel, in principe mag er niet naar een derde land, een land buiten de EU, persoonsgegevens worden verstuurd, tenzij de EU daar een adequaatheidsbesluit over dat land heeft genomen. Dat houdt eigenlijk in dat de regels die daar gelden met betrekking tot privacy en persoonsgegevens volgens de EU van voldoende niveau zijn. Nou, je ziet dat alle apps die gegevens naar buiten Europa versturen in de VS zitten. Nou is het alleen zo dat de EU heeft gezegd, wij vinden de Verenigde Staten niet van een voldoende niveau om daar zonder meer persoonsgegevens naartoe te sturen. En dus mag dat eigenlijk niet op grond van de AVG. Maar er is een soort van, nou, ik denk dat het een keurmerk is, ja. Privacy Shield heet dat. En om daarvan lid te mogen zijn, onderdeel van te mogen zijn, moet je aan bepaalde voorwaarden voldoen. En daar zegt de EU van, nou, dat is wel van een voldoende niveau, dat als een bedrijf daarbij aangesloten is, dan mag je daar, als je ook aan andere voorwaarden voldoet, persoonsgegevens mee delen. Nou, je ziet dat alle bedrijven aangesloten zijn bij Privacy Shield, behalve Houseparty. Je kan het zelf zoeken, als je naar Privacy Shield gaat, welke bedrijven daar zijn aangesloten. Ik heb Houseparty zelf als de ontwikkelaar van niet kunnen vinden. Dus dat betekent dat je dat niet mag delen op grond van de AVG. Dus dat is gewoon geen goed idee om die app te gebruiken als er persoonsgegevens besproken worden. We hebben ook nog kort opgenomen wat de locatie is van de verwerkingsverantwoordelijke van die apps. En dat is eigenlijk met name van belang dat je dan weet van, nou, die moeten voldoen aan de daar geldende regels. Nou, zoals gezegd, de VS
wordt als door de EU niet gezien als van voldoende niveau. Op zich hoeft dat niet te voorkomen als je hier niet in de EU zit dat je het deelt. Maar het is wel van belang om te kijken van nou goed, aan wat voor eisen voldoet zo'n bedrijf eigenlijk. Ook wat de apps ook doen, in meer of mindere mate, is het verzamelen van gegevens. Dat is iedereen wel bekend. Als je een app gebruikt, zeker als het gratis is, dan ben je vaak zelf het product en dan worden er gegevens verzameld. Dan heb ik kort opgesomd welke gegevens nou eigenlijk, of welke apps nou eigenlijk welke gegevens verzamelen. En wees je ervan bewust als jij bijvoorbeeld tegen je medewerkers zegt, nou, je hebt een bedrijfs-iPhone, gebruik maar FaceTime. Dat die wel toegang krijgt tot het adresboek. En dat daar natuurlijk ook weer persoonsgegevens in opgeslagen staan. Dus dat dat ook van wezenlijk belang kan zijn. Kijk daar dus goed naar. Nou, op basis van al die tabelletjes die je dus nog rustig na kan lopen. Om te kijken welke bedrijven nou eigenlijk waar aan voldoen. Hebben wij een aanbeveling gedaan. Welke apps nou wanneer te gebruiken. Ik zeg er eerst bij, we hebben Zoom afgeraden. Dat vind ik een beetje een lastige. Als je er dieper op inzoomt, blijkt namelijk dat heel veel dingen die Zoom doet wel redelijk goed zijn. En ook goed beveiligd zijn. En dat ze goed de beveiligingslekken op hebben gepakt. Het probleem is alleen dat de AP raadt het af. En wat ik daar lastig aan vind, is de AP is wel de autoriteit en degene die boetes uitdeelt. En jou aanspreekt als je... handelswijze hebben die zij niet, waar zij niet mee akkoord gaan. En als de AP nu al zegt, ja, wij willen niet, of wij raden dat af, dan is het denk ik achteraf moeilijker te verantwoorden van waarom heb je nou eigenlijk voor die app gekozen? Want zij hebben daar een duidelijk oordeel over gegeven. Ja. Voor niet bedrijfsmatig gebruik, en dan is het dus ook echt van belang dat er niet tussendoor even persoonsgegevens worden gedeeld, wees daarvan bewust. Dus als het een vrij Mibo is, leuk, maar ga niet tussendoor even een zaak bespreken, want dan kom je weer in het geval waarin persoonsgegevens worden gedeeld. En dat bijvoorbeeld Houseparty en Messenger, die raden wij af als dat voor iets anders is dan, nou ja, laten we zeggen, gezelligheidsgebruik. Voor bedrijfsmatig gebruik, dus vergaderingen en andere overleggen waar geen persoonsgegevens worden gedeeld, kunnen WhatsApp, Discord en Hangouts worden gebruikt. Hangouts is dan dus de gratis versie van Hangouts en niet de betaalde. Want die hebben wij gezegd van nou, mits je daar een verwerkersovereenkomst mee sluit, kan je die eigenlijk goed gebruiken. Datzelfde geldt voor Teams, Microsoft Teams. En Signal, Jitsi, FaceTime en Skype, die achten wij geschikt voor bedrijfsmatig gebruik, ook wanneer persoonsgegevens worden gedeeld. Ja, maar dat betekent dus ook hè, dat het kan zijn dat je als bedrijf meerdere apps gebruikt, hè? Dat je de ene keer als je inderdaad een veilig netborrel wil organiseren, gebruik je de ene app die wat minder beveiliging biedt en op een ander moment gebruik je een andere app. Ja. En wat je net zei, dat er een webinar was waar we Zoom hebben gebruikt, dat klopt. We wisten toen ook dat er een beveiligingsrisico zat in het delen van links met bestanden. Precies. En we hebben toen ook gezegd van we gaan zorgen dat we wel die chatfunctie gebruiken, maar we gaan geen bestanden op links delen. Ja, en dat is ook zo'n voorbeeld van inventariseer het goed. En als jij het alleen gebruikt voor, nou, dat webinar zijn geen persoonsgegevens gedeeld. Nee. Dus dat was daar prima voor geschikt. En doordat we ook geen bestanden hebben gedeeld, was er eigenlijk geen risico. Nee, maar weet waar de risico's zijn. Weet waarvoor je het gaat gebruiken. En weet dus ook wat de beperkingen zijn. Dat is verschrikkelijk belangrijk. Ja. Goed, dankjewel. Als laatste onderwerp hebben wij voor dit webinar hebben wij het afsluiten van tijdelijke, dat heb ik tussen haakjes gezet, het afsluiten van IT-contracten en in dit geval misschien tijdelijke IT-contracten. Het afsluiten van IT-contracten is een behoorlijk lastig traject, heb ik gemerkt. Ik adviseer daar veel in, kom ook veel conflicten tegen. Ik bespreek het nu vanuit de visie van de afnemer. Maar dat betekent ook wel dat het eigenlijk dezelfde onderwerpen zijn van toepassing als het gaat als je de IT-leverancier bent, maar dan moet je het juist vanaf de andere kant bekijken uiteraard. Maar nu ga ik voornamelijk inzoomen op de afnemer van de IT-diensten. Wat in zijn algemeenheid opvalt is dat er een heel groot kennisverschil is tussen de IT-leverancier aan de ene kant en de afnemer aan de andere kant. En dat is wel heel erg belangrijk om dat te onthouden, om dat ook als uitgangspunt te nemen. De IT-leverancier heeft ook een hele grote zorgplicht. Die
Die zorgplicht wordt eigenlijk steeds groter. De wetgever heeft daar niet zozeer wat over gezegd, maar uiteindelijk de rechtspraak vult dat langzaamaan steeds verder in. En dan zie je ook dat een IT-leverancier, dat is een partij die professional is op het gebied van IT. Dat betekent dus ook dat er een grote verantwoordelijkheid ligt om de afnemer, dat meestal een leek is of iemand die minder geïnformeerd is op het gebied van IT dan de leverancier, om die afnemer mee te nemen in de risico's en de bedreigingen die een bepaald IT-product met zich dragen. Dat betekent ook dat de leverancier proactief moet optreden als hij ziet of verwacht dat de afnemer een product wil gaan afnemen wat eigenlijk niet geschikt is voor de situatie. Daar moet je echt proactief als leverancier tegen optreden, de afnemer over informeren. En als de afnemer toch zegt van nee, maar toch wil ik dit product, dan moet je als leverancier ook zorgen dat je dat vastlegt. En dat je bij wijze van spreken vastlegt van in strijd met mijn advies besluit je toch dit product af te nemen. Maar zorg in ieder geval, zeker ook als afnemer van een IT-product, dat je van tevoren heel duidelijk uitspreekt en vastlegt wat je verwachtingen zijn. Wat wil je precies met een bepaald IT-product gaan bereiken? Dat betekent compatibiliteit, dus met welke andere producten moet het product kunnen communiceren en kunnen samenwerken. Functionaliteit, welke handelingen wil je met het IT-product gaan uitvoeren? Wat verwacht je er exact van? Hoe gedetailleerder, hoe beter. Maar dat betekent ook voor de beschikbaarheid. Is het altijd beschikbaar? Of is er een beschikbaarheid van 90% en betekent dat dus dat je misschien 10% geen gebruik van het pakket kan maken? Dat hoeft geen probleem te zijn, maar weet wel, zorg dat je vastlegt van wat je daarvan verwacht. Wat je bedoeling daarmee is. En hetzelfde geldt ook voor de implementatie van IT-producten. Sommige producten zijn snel geïmplementeerd en dan speelt dat niet zo erg. Maar zeker voor maatwerk zal er een lang traject van implementatie en samenwerking tussen leverancier en afnemer zijn. Zorg dan dat je daar ook duidelijke milestones in opneemt. Dat je vastlegt wanneer wil je het product beschikbaar hebben, zodat de leverancier daar naartoe kan werken. Hoe meer je van die verwachtingen uitspreekt en vastlegt, hoe groter de kans dat je achteraf geen discussie krijgt. Maar als je toch moet gaan kiezen, en zeker ook in deze tijden, bijvoorbeeld als je nu een thuiswerkoplossing moet gaan faciliteren voor je werknemers, terwijl die er nog niet was, dan betekent dat je eigenlijk onder grote tijdsdruk nu keuzes moet gaan maken over IT-producten. En waar moet je dan op letten? Daar neem ik je nu in mee, maar uiteindelijk zullen die stappen ook van toepassing zijn als je meer tijd hebt en als je in een normale periode besluit om IT-producten te gaan afnemen. Zorg in ieder geval dat je kiest voor software die past binnen ofwel het huidige IT-landschap of het IT-landschap wat je voor ogen hebt. Als je van plan bent om in de komende periode je IT-landschap aan te passen, zorg dan ook dat het IT-product dat je nu koopt ook geschikt is om daarin mee te draaien. Want anders kan je op dat moment weer een probleem hebben. Zorg dus ook dat je, en dat zei ik net al met het vastleggen en uitspreken van de verwachtingen, zorg dat je goed bepaalt en vastlegt van wat zijn mijn verwachtingen ten aanzien van het product dat ik afneem. Dus zeg ook tegen je IT-leverancier, ik kies voor dit product, want dit wil ik ermee. Deze functionaliteiten verwacht ik, deze compatibiliteit verwacht ik, deze beschikbaarheid verwacht ik. En zo zijn er nog wel meer eisen die je mogelijk zou kunnen stellen. Spreek die uit, leg die vast in de overeenkomst of in de correspondentie met een IT-leverancier die leidt tot de overeenkomst uiteindelijk. Dan een looptijd van de overeenkomst voor het gebruik van de software. Dat is een lastige. Vaak is het zo dat een langere looptijd betekent dat de kosten lager zijn, dat er een lagere prijs wordt gevraagd, omdat met name de implementatiekosten en als er sprake is van maatwerk, de maatwerkkosten over een langere periode kunnen worden uitgesmeerd, zodat de leverancier meer tijd heeft om zijn investeringen terug te verdienen. Aan de andere kant kan het juist nu, als je nu een thuiswerksituatie, een thuiswerk een plek moet creëren, kan het heel verstandig zijn om voor een korte looptijd te gaan. Zodat je meer flexibiliteit hebt als deze crisis voorbij is en je denkt van ja, voor nu, voor
tijdens de crisis is het een goede oplossing, maar voor daarna past het eigenlijk niet meer binnen mijn landschap, binnen mijn wensen, dan kan je ook weer stoppen met het gebruik van dat product. Als jij een lange looptijd hebt, dan wordt het een stuk lastiger en dan kan het betekenen dat je nog tegen je zin wellicht langer vastzit aan de afname van een bepaald softwarepakket. Dus denk daarover na en onthoud dus ook dat een kortere looptijd misschien voor nu duurder lijkt, maar dat dat uiteindelijk meer flexibiliteit en dus ook een kostenbesparing kan opleveren. Zorg ook dat je afspreekt dat de IT-leverancier verplicht is om je te helpen om de verplichtingen uit de AVG na te komen. En wat bedoel ik daar dan mee? Als je bijvoorbeeld een cloud-oplossing afneemt, dan kan het zijn dat de persoonsgegevens door u als werkgever worden verwerkt en in de cloud worden opgeslagen bij uw IT-leverancier. Als er een betrokkenen is die zegt, ik weet dat je mijn persoonsgegevens hebt verwerkt, maar ik wil inzage of ik wil wijziging of verwijdering van die gegevens, dat zijn allemaal rechten die uit de AVG voortvloeien, dan heb je die IT-leverancier nodig om die rechten uit te voeren. Want ze staan in de cloud en je kunt er wellicht niet direct bij. Dat betekent dus ook dat je de IT-leverancier moet kunnen aanspreken om je te helpen om die rechten uit te oefenen. En doe je dat niet op tijd, dan bent u als werkgever en als, ten opzichte van de betrokkenen bent u verantwoordelijk. Dus ook aansprakelijk als dat niet op tijd gebeurt. Het feit dat de IT-leverancier niet meewerkt, is er geen argument waarop de aansprakelijkheid zou komen te vervallen. Dus zorg dat je dat ook goed in het contract opneemt, welke verplichtingen op dat vlak bij de IT-leverancier rusten. Dat is eigenlijk ook een onderdeel en een stapje naar de volgende bullet. Maak duidelijke afspraken over verantwoordelijkheid en aansprakelijkheid. Wat verwacht je precies van de IT-leverancier? Leg dat ook vast. Zorg dat je duidelijk is welke verplichtingen aan de IT-leverancierskant liggen, zoals onder andere het meewerken aan het uitvoeren van de rechten onder de AVG. Leg dat vast, maar bepaal dus ook welke aansprakelijkheid vervolgens geldt als het niet goed gaat. Zorg ook dat je termijnen benoemt. Dus als er belangrijke termijnen zijn, als het product bijvoorbeeld op een bepaald moment live moet gaan, omdat het anders weinig zin heeft om het nog af te nemen, leg dat dan ook goed vast. Leg milestones vast. Bepaal ook wat het betekent als die termijnen niet gehaald worden. Is er dan meteen een probleem? Kan je dan meteen van het IT-product afstappen? Betekent dat je een aansprakelijkheid hebt? Of wat voor afspraken maak je daarover? Zorg dat je dat ook goed in de overeenkomst opneemt. Updates en upgrades. Patches, ook erg belangrijk. Je moet zorgen dat het product ook voor de toekomst bruikbaar is. Dus de leverancier moet daar ook in faciliteren dat het wordt geüpdate en geüpgrade als dat nodig is. Je ziet ook vaak bij leveranciers, die hebben hele duidelijke roadmaps, wat ze van plan zijn, uitbreiding van faciliteiten, van IT-producten. Dat is allemaal hartstikke mooi, maar de ervaring leert ook wel dat dat soort roadmaps weinig zinvol zijn als die niet afdwingbaar zijn. Dus als er een IT-leverancier is die zegt, nou, dit is mijn roadmap, dit zijn mijn plannen voor de toekomst, zorg dan ook dat als dat voor jou als afnemer van groot belang is, dat je ook vastlegt in de overeenkomst wat voor consequenties het heeft als die roadmap niet wordt gevolgd en niet op tijd wordt opgeleverd. Doe je dat, dan kom je in ieder geval tot een overeenkomst waar je in de toekomst wat mee kan. Een goede overeenkomst heb je uiteindelijk helemaal niet nodig. Als de leverancier doet wat hij moet doen en de afnemer ook doet wat hij moet doen, heb je een overeenkomst niet nodig. Maar voor het geval dat er iets misgaat, is het wel belangrijk dat je in ieder geval deze onderdelen hebt afgevinkt en duidelijk in de overeenkomst hebt opgenomen. En dat geldt dus niet alleen voor tijdelijke IT-contracten die je voor deze huidige periode afsluit, maar ook als je in de toekomst IT-contracten gaat afsluiten. Ja, dan zijn we nu al eigenlijk aan het einde gekomen van dit webinar. Ik weet niet of er nog andere vragen zijn die beantwoord moeten worden. Nee, op het moment niet. Op het moment niet, maar hartstikke mooi. Dan wil ik iedereen hartelijk danken voor deelname aan dit webinar. Mocht je toch nog vragen hebben die niet voorbijgekomen zijn in dit webinar op dit moment, dan kan je ze altijd aan ons stellen. We zijn per mail goed bereikbaar, we zijn telefonisch heel goed bereikbaar. En we komen direct bij je op terug. Ja. En, zullen je vragen zo goed mogelijk beantwoorden. Hou verder onze LinkedIn-pagina en onze website in de gaten voor de aankondiging van andere webinars.
die ons kantoor zal verzorgen in de nabije toekomst. Nogmaals dank voor uw deelname en ik wens u allen een fijne dag. Tot ziens. Dag.